Hey, kom je hier vaker? Ja, eigenlijk wel. En wie ben je? Bianca van der Meijden uit Middelburg. Wat was nou voor jou een momentje van geluk waarvan je zegt van nou, dat vergeet ik van mijn leven niet? Nou, ik heb qua werk een geluksmoment meegemaakt. De eerste keer dat ik als skillscoördinator met 11 studenten naar Amsterdam ging om daar mee te doen aan wedstrijden. En dat was voor ons Skalda als eerste keer. En toen wonnen wij 7 medailles met 11 studenten. En toen dacht ik had gehoopt dat we er 1 of 2 zouden winnen, maar we wonnen er dus 7. En hoe ging dat dan? Op welk gebied deden ze mee? Ja, we deden dus op 11 verschillende gebieden mee. En we gingen naar Amsterdam en jij bent dan als Zeeuw, wij zijn dan altijd wat bescheiden. En dan sta je ook naast die goed gebekte Amsterdammers. Dus wij hadden al die dagen, het was 3 dagen wedstrijden, heel spannend. En die jongeren die waren dan 17, 18 jaar, die kwamen natuurlijk. Zenuwachtig? Oh, het ging helemaal niet en die deed dit en die deed dat. Dus ja, je gaat daarin mee en je pept ze op. Dus we gingen naar die prijsuitreiking op vrijdagavond en we hadden zoiets van nou, als we 1 medaille hebben, dan zijn we blij. Ja. En die hadden we al bij de tweede wedstrijd waar we meededen. Ik denk, nou prima, ik kan relaxed gaan zitten, die hebben we. En toen hadden we er nog 1. En toen hadden we er nog 1. En het ging niet op. En het was het eerste jaar dat we meededen. Het was echt fantastisch. We hebben nog heel veel jaren meegedaan. En we hebben nog heel veel medailles gewonnen. Maar die eerste keer dat je niet wist waar je aan begon. En dat gebeurde en dat je die jongeren zo ziet stralen. En ja, eigenlijk wij als docenten ook. Want ja, je doet het wel samen. Dus dat was voor mij, als je vraagt, een geluksmoment. Ja, dat was er 1. Je ging op wolkjes naar huis. Ja, absoluut, absoluut. Wat is geluk voor u? Oh, het is een moeilijke vraag. Op deze moment om oorlog te stoppen in Oekraïne. Omdat daar wonen mijn familie. Ja. Ik denk dat zal het grootste geluk zijn. En niet meer nodig. Dat we allemaal gezond zijn. Dat vind ik het belangrijkste. Een huis, een tuin, een kindje, een vrouw, werk. En dat is het. Nou, zij. Dat is mijn geluk. Dat we samen zijn. Wie zit er naast mij op de barkruk? Ja, Katjana Lukisas. Ik kom hier uit Goes. En lust jij een echte Zeeuwse mocktail gemaakt door Veerle? Ja, we zijn in Zeeland, hè, dus tuurlijk. Nou, ze is er al mee bezig. Kunnen wij ondertussen even praten over geluk of geluksmomenten? Grote of hele kleine? Lang geleden of kort geleden? Waar denk jij dan aan? Ja, ik denk eigenlijk toen ik eigenlijk mijn moeder weer zag. Leg uit. Ja, mijn moeder en mijn vader wonen allebei in het buitenland. En ja, ik had En in welk buitenland? Ja, in Griekenland. Dus ja, ik had ze al een jaar niet gezien. Dus dat was eigenlijk wel een heel fijn moment om haar weer te zien. En waar wonen ze precies? Ja, ze woont in Epidavros. Dat is in de Peloponnesus. Dat is vasteland? Ja. Hoe ging het? Ja, het was eigenlijk wel... ik was met de bus gegaan, want ik was eerst in Zakynthos bij mijn vader. En toen ben ik met de bus, ongeveer 7 uur reizen was dat. Heeft ze me opgehaald bij het station. En ja, eigenlijk wat ze zei, want mijn bijnaam is Dotje van haar. Dus ze zei, oh, mijn Dotje! En gelijk helemaal omarmen, een beetje taartjes gelaten natuurlijk. Het was echt een heel fijn moment. Dus bij het station was het eerste moment dat jullie elkaar weer zagen? Ja. En wat voelde je? Ja, gewoon veiligheid. Zei die, dat is mijn Dotje, maar wat dacht jij? Ik dacht, oh mama. Ja, het was echt heel fijn. Het was gewoon zo'n warme mama knuffel. Ik denk dat iedereen dat wel weet hoe dat voelt. Maar ja, het was heel fijn. En waarom Griekenland? Ja, ik ben zelf half Grieks. En mijn moeder heeft daar ook 30 jaar gewoond. Want de eerste 12 jaar van mijn leven heb ik in Griekenland gewoond. En nu 12 jaar in Nederland. Dus we zijn eigenlijk terug verhuisd met mijn moeder en mijn broer. En in december ga ik weer lekker naar naartoe. Dan zijn we met heel de familie gaan we eigenlijk naar Griekenland, naar Pidavros. Het wordt weer de eerste kerst in tijden dat we die samen gaan vieren. Weer zo'n geluksmomentje. Ja, daar ben ik ook heel blij mee. Toen ik het tegen mijn moeder zei ook. Ik belde haar van, hoe vind je het als ik voor kerst kom? En ze was echt aan het huilen aan de telefoon. Dus dat was ook heel fijn. Ook weer een geluksmomentje voor ons beiden. Nou, alvast een goede reis. Dankjewel, komt goed. What is happiness for you? I don't know, I think like hanging out with like my friends and like my family definitely. I definitely miss my family right now, so definitely hanging out with my family is happiness to me at the moment.
Gezond blijven. Ja, hou ervan, denk ik. Voor mij is geluk gewoon blijheid en vriendschap. Just take each day as it comes. Just take each day as it comes. Good and the bad. Just be happy. Wie zit er naast me op de kruk? Ja, Frans Kloosterman. Uit Eversdik. Eversdik. Tussen Biesling en Schraanpolder, hè? En Frans, lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Ja, dat zou maar ook niet. Ja? Ja. Wil je het wel proberen? Ja, ik wil het wel proberen. Ja. Goh, zit er leuk zit, jong. Dat zit me niet aan natuurlijk, hè. Mag eens een stokje proberen eerst. Dankjewel. Dat kennen ze in Eversdik niet, hè? Klaar. Nee, waar met je zoeten, ja. Ja, moet je nog een beetje... Nou, met je roeren. En is er, hè. Ja. Frans, als het gaat om geluksmomenten, kleine of grote, waar denk je dan aan? Ja, zijn we zagen. Als ik op de trekker zit, en dan ben ik aan het ploegen of aan het zooien. Tarwe zooien, wender tarwe. Dan maken ze wel een brood eten, dat is een mooi zooien. Dat vind ik echt een geluksmomentje. Jij bent boer of je werkt bij een boer? Ik ben boer. Koeienboer en aggerbouwer. Allebei. Maar je noemt nou werken op de trekker, dus dat vind je eigenlijk leuker dan de koeien? Die koeien butten gewoon. Dat kun je allemaal leven. En die aggerbouw, daar kan je een beetje meer aan doen altijd. Alma. En dat vind ik toch ook wel leuk. De vrijheid. En de Weg van koeien is alles. natuurlijk elke dag hetzelfde. Ja. Maar die tarwe Ook weer zaaien, anders. ja, dat is niet elke week, hè? Nee. Nou, een pootje aan de stek, maar ja, dat vind ik leuk. Op het moment, hè. Op het moment. En is dat dan op het moment dat je op de trekker zit? Dat geluksmoment zijn. Ja? Ja. Als Dat je is ook. over die Ja. geploegde akker kijkt? Hadden er niet te veel veugels zijn die aan het opvreten. Dat scheelt natuurlijk. En nou dan zo het Weidse veld, ja, dat is eigenlijk, ja. Ja. En wat is dan een groter geluksmoment? Het moment dat je het inzaait of het moment dat je het oogst? Ja, dat combine is ook heel erg leuk. Ja, jaren van terug zouden we onze combine gekocht, nou geweldig toch? Dat is zo'n beetje dorst en stof en een cabrio. En ik ben op leeftijd deze zoals je zit, dus dan moet een cabrio kopen, dan moet een cabrio gaan rijden. Dus dan, ja, dat is eigenlijk dat dorsten, samen met mijn broerdekkels, dat is ook een heel mooi momentje. Dan zit je zingend op het werk? Nou, dan krijg ik stof bij. Dat, als ik aan saai ben, dan zing ik wel eens mee. Als er wat mee te zingen is op de radio. Maar op de dorsten dan zing je niet zo hard, want dan kan je op mijn cabrio en radio zijn. Maar. Dus ja. Maar dat vind ik echt geluksmomentjes. En gewoon bij je huis en alles zo, dat ook natuurlijk. Hè? Want ik heb niet, Maar dat is vanzelfsprekend. Dat is anders. Ja, juist dat al goed gaat. Ja. Dat is wat anders. Maar gewoon het vrije veld als boer, ondanks allerlei regels en allerlei gedonder, nou, vind ik toch nog wel een beetje mooi leven dan. Gelukkig maar. Gelukkig maar, zo is het.